Het wordt nog correct 6 maanden voordat het kuier- en hutdraaf-evenement Marathon in Snits wel losgaat. 4 juli is het evenement opzet en elke keer groeit het hut, maar dit keer is dat oors. Het had een probeersel geweest om het op 2 dagen te doen en je leest natuurlijk volle meer druk op de vrijwilligers en op andere mensen omdat je 2 dagen moet organiseren. En financieel koer dat echt net uit die vrede jongen. Dat zei eigenlijk maar wezen. Dus dan hebben we gezegd, dan maken we toch weer een vrom naar de bron naar 1 dag. De komende editie zullen voor het eerst een fietstocht houden worden. Ik dat keert net terug, omdat het paard ervoor nog net al is. Toch begon Joert de kaartverkeer in feestelijke stemming. Een hele beleving. Siep van der Ploeg had ik nog een tip van mensen die niet meer in de ballen. Vooral voor de mensen die kuieren is het echt belangrijk dat ze betiert inschrijven, want dan ben je in de eerste startgroep. Het gaat op volgorde van inschrijving. Dus de mensen die letter inschrijven, die staat echt letter. Zelfs hutdravers zitten voor de grutte initiatiefnemer van de marathon dit keer net in. Ik ga zelf helemaal net draven op dit dag. Ik draaf een hele soort, maar op dit dag heb ik daar geen tijd voor. Ik ga wel even jong altijd, dus dan komt die oren hobby weer om mijn hoeken.